de tweede finalist. En vanmorgen doen we een trucvragen met confetti, Maud du Chatinier, muziek uiteraard van Ronald Klaasens en de tekst van Pauline. Dat heeft ook geen geluid. Nee, Maud, zet hem op. Ja, ik heb allemaal een zakje liggen met confetti als het goed is. Ik zou zeggen, hoef niet per se 10 minuten, maar het zou wel leuk zijn natuurlijk. Ik zou zeggen, ik kom